De hele VVD in Remun had het moeilijk met het vertrek van wethouder Jos van Rij. Daarom hebben ook de andere twee wethouders besloten om uit het college te stappen en de VVD in Remun stapt uit de coalitie. Ik begin met de aanhef van ons bericht van vandaag. En dat wil zeggen dat wij solidair zijn aan Jos van Rij. En dat we als fractie, 25-koppige mensen, fractie en steunfractie en alles wat erbij hoort, besloten hebben om uit de coalitie te stappen. Met name wethouder Raja Massaoui had het erg moeilijk met deze beslissing. De keuze valt niet makkelijk in een tijd waarin Roermond zich veelal positief heeft weten te onderscheiden. Maar ik zit ook voor u met een gevoel van trots. En ik ben zo ontzettend dankbaar. Ik ben trots op deze fantastische stad. Mijn politieke werkelijkheid. Wat geheim is, moet geheim blijven. We hebben al de commissie Zorgdrager gehad, Zorgdrager Frissen, hè? Dat is ongeveer 1,5 jaar geleden. Dus die mensen hebben niks kunnen vinden. Vervolgens gaan we weer afwachten. Hoe lang gaan we hiermee door? En hoe lang blijven wij dan dit soort, zou ik net zeggen, vallen en opstaan? Op een gegeven moment hoort het een keer op. Hè? U had het net, nam u het woord teleurgesteld in de mond. Waar bent u teleurgesteld over? Ik ben teleurgesteld in dat ze iets zoeken waar tot nog toe nog niks gevonden is. En dan zeg ik, als je dan echt intastbaar iets hebt, dan laat dat dan ook zien. Dat we met z'n allen daar iets over kunnen zeggen. Maar nu gaat het alleen maar over men zegt. Typisch Limburgs woord men zegt. Ja, als men, wie is men? Jullie zijn al heel lang aan de macht. Hij helemaal hier, 17 jaar. Macht corrumpeert. Het is moeilijk om met macht om te gaan en geen foutjes te maken. Ik zit nog zelf niet zo heel lang op de stoel en ik leer iedere dag nog bij. Hoe pijnlijk is deze hele situatie? Ik vind het heel jammer. Ik vind het heel jammer, want je wil het beste voor je stad en je omgeving. En de kans wordt je nu een beetje ontnomen. Maar 2014 zijn weer nieuwe verkiezingen, dus we laten het nu over aan anderen. En de burgers mogen daar uiteindelijk over oordelen en dan zien we in 2014 wel verder.